Vandaag hebben wij eindelijk de handtekening gezet onder het contract met de provincie, waarbij wij deze kerk om gaan toveren tot multifunctioneel centrum, waarbij wij een dorpsgaard gaan aanleggen en waarbij wij woningbouw gaan realiseren, ook hier in de kern Venzelderheide. Hier gaat het dan allemaal gebeuren, van kerk tot multifunctioneel centrum. Ik hoop dat over 2 jaar het hier heel anders eruit ziet. Ja, dat is ontzettend belangrijk. Het is echt een van onderaf gedragen initiatief van de dorpsraad, van de mensen van het dorp zelf. De jongeren willen hier graag blijven wonen. Er was bijna geen doorstroom op de woningmarkt. Dus woningbouw voor starters was hartstikke belangrijk. En met deze ontwikkeling maken we dat mogelijk. En een goed multifunctioneel centrum, zodat er echt ook weer een ziel, een dorpshart komt in Venzelderheide, kunnen we ook mogelijk maken. Hoe mooi is dat? Als je over 2 jaar terugkomt, dan kunnen we hier ontzettend goed carnaval vieren. Maar dat is maar een bepaalde korte periode. Maar hier wordt dan de muziek gegeven, muziekles aan het interpreteren van de harmonie. We hebben de senioren die hier kunnen koersballen. De jongeren- en jeugdvereniging die kunnen ook hier gewoon hun activiteiten brengen. Ja, dus heel veel kunnen we mee doen. En de provincie doet dik 1 miljoen. Wij doen als gemeente zeg maar 3 miljoen. Maar door die miljoen van de provincie eroverheen kunnen we het nog beter doen. En dat is hartstikke mooi voor de gemeenschap van Venzelderheide. We mogen eigenlijk zeggen dat vandaag het startsein gegeven is dat het daadwerkelijk gerealiseerd kan worden. Maar we moeten de procedures nog volgen die nog allemaal gevolgd moeten worden.